Kunnen we bij het huisje komen? Ik geef dekking. Probeer in het huisje te komen. Reload. Nee, in die fuel dump staan 2 rode jerrycans, die moeten we hebben. Als het lukt. Huh? Ja, ik zit dicht. Ik probeer in die auto te komen. Adeline breed! We zitten met de rechterflank. Wow. Kijk uit. Hey, denk eens blijven. Ik heb hem karakter, ik ga naar huisje gaan. Hey, moet oprukken naar voren toe. Rechts zit helemaal dicht. Kijk uit, kijk uit. Kijk uit. Hij zit. Hij zit. Sorry. Reload. Lekker. Rot.
Ja. Hide and seek. Ik leeg.